Alweer een grieze vraat. En dan kun je het 10 keer sissen, die zinnen komt er terug. Maar als die zinnen er net terug wil, dan komt die net. En het is ik van dat typische novemberwaar. Dat bewolkte waar, die bewolking die taai is. Maar toch kan het dan even je opkleden. En als die opkledings er een keer binnen, nou dan is het rekken. Wel, joen en vannacht. Opkledings, flink opkledings ik. En de wind houdt hem heel vlug deel. En verder is een temperatuur vannacht. Ik denk zomaar bij de 4 of de 6 graden hinnen. Ja, op de eiland misschien nog een graadje heger. En de wind komt uit het zuidoosten waai. En die is zwak of matig kreft 1 ontreien. En toch dat er net volle wind is, het ook wel het ontsteert er ik mist of dichte mist. Dus kom ik mooi waarschuwing voor het verkeer. En die mist is een manier ik nog. En dan weten we wat dat betekent. Dan gaat die mist oer in bewolking en dan duurt het weer even voordat die zinnen er terugkomen kan. Maar die zinnen verwacht ik morgen met je wel. En we gaan morgen met je aardig hege temperaturen. 12, 13 graden. Dan moet die zinnen er goed terug in komen. En dat zal ik bara zat het nou likt. Ja, de windmoon zuid-zuidoost en die is zwak of matig. Dan komt de joen en de nacht op een nijmooi de kans op mist. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Toen is je vrijdag sneeuw, 3 dagen op een richtje maar droeg waar. Het is een unieke periode. En de zinnen er elke dag wel even bij. En verder is de temperaturen gaan waarom naar 10 of 11 graden. Maar het zijn normale temperaturen voor deze tijd van het jaar. De nachten worden kouder, maar staan er gewoon kans op frost en groen. Maar dat past bij de tijd van het jaar. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.